Goeie. Wist wat ik ben? Dat zit je hem vertellen. Ze nemen mij het boskwiefke. En hier was ik. In een hol onder de beem. Wist al wel werd ik bij je. In het holtje bij de beem. Vertel je een verhaaltje. Een avontuur of mooie dream. Wist al wel werd ik bij je. Dat holtje bij de beem. Mijn holtje bij de beem. Goeie. Zo, maar zien. Wat een protte kastanjes net. Daar moet ik heel goed op passen. En dat doe ik ook. Ze binnen van Lietse eigen. En ik zie hem vertellen hoe ze je kaam binnen. Het is winter. Het is koud. Zou de meid niet al haast komen? Eger de eekhoorn zocht naar boeten. Het liek het er nog net op. Oh, wat wordt deze winter lang. Hij zocht in de kast. Nog maar één boekenuutje. Dat betekent dat hij naar de holle beer moet. Daar had er in de jest een grutte bult nuutjes verstoppen... voor als de winter heel lang dworje zou. Oké, dan maar. Wat is het koud. Mijn grutte sprong springt eger door de sneeuw naar de holle beem. Gelukkig, alles leidt er nog. Hij stopt het zijn tas vol met lekkere nuten. Zo, gauw in de huis. Oh, koud, hè? Maar wat is dat? Vlak bij zijn huis stiert een hele grutte, stoere eekhoorn. Hé, jong! Hé! Hé? Ja, hé, doe daar! Oh, jemig. Dat is Igor. Elke nien is bang voor hem. Ja, meneer? Wat hast u daarbij, die? Oh, nee, het, ja? Nee, het bijzonders. Nee? Wat zit er dan voor nee, het bijzonders in die poeder, hè? Als ik vreeg je mij? Nee, het. Nou ja, gewoon alleen nog een paar Lietse ekeltjes. En? Nou ja, een paar kastanjes. En? Nou, en ik nog wat bokenuutjes. En dat neemt toch niet bijzonders? De mager rammelt mij de roer, man. Hé, toe, ja maar eens zien. Nou, kom op dan. Nou, oké, eentje dan. En Ige jouwt hem een kastanje. Een hele dikke. In één grutte hap verdwijnt de kastanje in de molen van een grutte eekhoorn. Ja, ja, dat is heel lekker. Meer. Ja, maar... Ik zei meer. Ik had nog heel niet honger. En dan zou het dus net willen dat ik mijn honger in de hals weer op huis om moest, wel? Nou, nee, meneer. Mooi zo, dat dacht ik al. Jou me dan ook nog maar een handvol van die boekenuutjes. Maar... Ja, wat nou maar? Oké, dank u wel. Oh ja, ik proef het al. Maar meneer, ik mag nou echt naar binnen. Ho, net zo fatsoenlijk. Ik had die eagels nog net proeven. Ik weet het goed maken.
Als mij nou de eagels joust, mij stoot de del. Oké? Lietse Ere weet net wat er dwaam had. Hij wil de eagels liever net jaan. Maar hij is deer benauwd voor Igor. Alsjeblieft, meneer. Hij smiet de eagels op de grond en draaft zijn hut als er kennen binnen. Zijn tas is leeg. Die jongens eet hij zijn allerlaatste bokennutsje op. Het is nacht, maar Ere kan net sliepen. Hij had een beetje pinebuik. Nou moet hij morgen weer naar de holle beem. Als Igor dan maar net... Wie kijkt maar grut en stoor. De orendijs, als de zinnen nog maar krekt schijnt, stapt Ere daar de deur uit. Hij zocht goed om hem heen. Gelukkig, ik schon het. Nou, ik dwaar heus wel. Nou, wat kan mij de Igor schelen? Sa hut als er ken, draaft hij naar de holle beemta en troppet zijn tas vol. Maar als hij thuis komt, zit Igor al op hem te wachten. En hij is net alleen. Die Igor! Daar wist al. Mooi, zei jongen. Daar wist al weer mij een poeder vol lekkers, jork. En ik had mijn vrouw maar even meenam. Die had ik wel zin in een hapje. Het valt winter, daar is net om wat lekkers te vinden. Nou, dat wij dachten, wij moesten maar weer eens bij Lietse Iredel. Die had genoeg. Of net soms. Nou ja, laat Igor maar eens zien, was het al hierbij die haast. En waar moest Igor al zijn nutsjes aan Igor jaan? Hé Igor, ontmoet hè? Dan komen we weer. Het wie heel gezellig. Dit kan zo net langer. Zo had ik je nutjes meer hoor. En ik had nog heel tijd honger. Ik moet wat bedenken. Hoe steeds je morgen weer? Wat kan ik doen? Ik ben maar liet. Wie ik mijn grut en stoor. Ja, dan wist ik het wel. Het is nacht. De maan schijnt. Alle beesten sliepen. Igor ook. Maar Lietse Ere sloept mij een hele grote poeder nuten op recht door de bosk. Het kan nooit meer lang worden, want de meid dit wegkomt. En zo lang zal ik mezelf verstopje voor Igor. En al mijn nuten neem ik mee. Dan kan hij ze net meer aanpakken. Maar waar ging ik nou heen? De hele nacht rent Igor terug. Dan zocht hij een hele dikke beem. Oh, wat ben ik wurg. Nou ben ik wel vier genoeg, dacht ik zo. Hier zal Igor me net meer achterna komen. En dit is een mooie beem voor mij. Zie, of er een hooltje in zit, weet ik de nuten niet verstopje ken. Wat is het koud. Zo de meid die net haast is komen. De winter wordt het al zo lang. Het liep er nog net zo bot op. Nou, van mij mocht het Safir wezen. Ik skeer me nog van die kjeld. Zo. Nou, eerst de kachel nog maar even wat opstoken. Ik heb weer een mooie varie hout. Daar had ik het wel een skofje mee vol. Zo. Lekker warm. Het is eigenlijk wel heel gezellig. Zo.
Reek, wat zijn we nog beleven? Hoe kan dat nou? Juist die het nog gewoon. Op brand, als dit maar geen brand wordt. Wat moet ik doen? Wat moet ik doen? Ik ben benauwd van brand. Hoe dit wordt brand, dit wordt brand. En ik ga geen wetter. Ik ga hier helemaal niet. Alsjeblieft, ik ben benauwd van brand. Ik ben benauwd van brand. Help! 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 Er moet help komen! Ik kan even stikken. Ik kan even stikken. Help me alsjeblieft. Help me alsjeblieft. Nee! Wat jij ik nou? Wat is hier heet? Wat? Oeh, ik stik haast. Oh, maar dat komt uit de kachel. Er zit hier niet in mijn kachel. Hoe kan dat nou? Jammer, waar bist je? Liet mij eruit. Ik zit klem. Ja, maar waar zit dan? Bist je dat? Liet ze ieren? Ja. Maar waar? Dit binnen mijn kastanjes. Wat? Wat ik zie is, ik hier ze eerst, ik had ze zelf zocht. Ik had er de hele winter op past en ze binnen van mij. Kist hier krijgen, maar meer net. Ja, hoor eens even. Dat zie je wel in mijn kachel. Dat bist hier in mijn huis. En toch dijst je de hele boel vol reek. Ja, wat binnen dat ijs van grappen? Wat doet de reis? Hé, Ire! Doe eens even. Wij weten dat je bent. Wij zien een afspraakje. Wees nog wel. Doe als die lekkere kastanjes hier nog net voor u verstappen, wel? Oh, alsjeblieft, Boskwiefke. Doe mas me helpen. Oh, stil maar leven. Ik denk dat ik het al begreep. Doe hier die je verstoppen. Wacht je? Ik zal je even maar redden. Hé, doe eens even. Hé, wat maakt het je te roepen en te razen bij mijn been? Help, weet dat? Een heks. Voor deze, kom op. Nee, bange skeeter, wacht je nog even. Waar binnen jou nou weer? Dat is geen boze heks, wel. Wij wonen graag heel eventjes mee hier praten als het kan. Is hij misschien toevallig ik bij jou? Hier, is dat net dat onnozele liedje hoe ik was? Ja, mevrouw, die zie je wij. Ja. Heel onnozel. Dan ben je hem te let, man. En dat is heel spietig, want ik hem krijgt in het zotdien. Ik wil een sap. Oh, daar ben ik slecht op in de winter. Ik zei het al, het is een heks. Wil je hem dan net even inkomen? Nee, mevrouw, wij moesten maar wel eens verder, want ja, eens dan hebben we het niet een heel druk gehoord. Nou, dan zoek maar heel hard draven.
Want als ik je hier nog één keer wist, ja, dan tover je hem stuk nog maar. Het ding dat goed dan. Toveren je? Hast dat jet, hier? Nou, daar hoest net meer bang te wezen, want die komen je net weer. Daar ben ik wist van. Wist wat? Wij doen al die kastanjes inkworken en dan wachten wij te jaren heel gezellig op de maaitijd. Want dat zal net lang met worden. Wat nou? De hannen, de tjennen, bibberbekjes ben het trien. Alles hut en tjok bevezen, winter wat bis soms gemeen. Ja, dan bist toch echt gemeen. Grieze loften, grauwe ploften, snie en ijs en winterwing. Maar nog even, ja, nog even, hel je wij de maaitijd in. Maaitijd, maaitijd, kom erin. Maaitijd, mij die warme zinnen, kom nou gauw eraan de sneeuw. Als wij eten vinden kennen, wordt het wessen als het weer. Maar dit komt eraan de sneeuw. Nou, Inge, zes jongen wij te jaren de winter wel uit. Wat dan? Wist je wat ik wel ken? Want ik een peer van daar heb. Er stond dus etels en ik krijg nog een derde stijlers. Dan kunnen we ze echt verven en dan maakt ze er een ketting van. Maar dat wordt ongeveer de houten van. Vies toch wat, hè? Dus ja, ik ken net. Nou, nee, is bij mij te hut, hè?